People get ready, there's a train a-coming. You don't need no baggage, you just get on board. All you need is faith, hear the diesels humming. You don't need no ticket, you just thank the Lord, yeah. Coast to coast, fate is the key, open the doors and both there. There's hope for all among those loved the most, yeah. Ja, dames en heren, hartelijk welkom bij Hart van Venray. Ja, ook hier in Venray zijn we met z'n allen in de greep van het coronavirus. En in deze derde uitzending van dit speciale programma ga ik in gesprek met een aantal Venraynaren. En zij komen vertellen over wat zij meemaken, ervaren in deze bizarre tijden. En vanavond zijn dat Frank Arts, ondernemer, eigenaar Argowil, voorzitter van de Pielhaas. Rob Keizer, voorzitter van het Zorghuis en oud huisarts. Gerda van Stelten, die zit vanavond met maar liefst 3 petten op, geloof ik. Hè? Als voorzitter van de Voedselbank Limburg-Noord. Voorzitter Oranje Comité en voorzitter Venray viert vrijheid, 75 jaar. Dan hebben we Brendan Rijsdijk, eigenaar fysiotherapie, acupunctuur en fysiosport Buitenlust. En ook nog eens voorzitter van de Singeloop. En Mark van Os, ondernemer, eigenaar van Wolf Jeans en bestuurslid van Venray Centraal. En we hebben net geluisterd op het begin van de uitzending naar Auke Klasses. En ze werd begeleid door Maartje op de piano. Ja, Auke, je was eigenlijk voordat de coronacrisis begon druk bezig met jezelf op de kaart te zetten, uitbrengen van nieuwe muziek. Er stond zelfs een kleine tour gepland.
En nu? En nu valt dat in duigen, maar we wachten af of dat de festivals en zo doorgaan en wat we straks allemaal mogen, zodat we weer nieuwe plannen kunnen maken. En anders zullen we creatief moeten zijn. Ja, en anders de tour uitstellen naar volgend jaar wellicht. Dat zou kunnen. Ja. Ja. Je geeft ook zangles. Ja. Hoeveel leerlingen heb je? Dat is een goeie. Tussen rond de 30 of zo. Rond de en gaan die zanglessen door? Hoe doe je dat? Ja, via Zoom werken wij. Dus op afstand krijgen de mensen zangles. Ja. Kun jij dan wel alles goed beoordelen? Of de techniek goed is en of het allemaal zuiver is? We doen ons best, maar de apparatuur is toch anders dan in het echte leven. Ja. Goed, straks op het einde van deze uitzending dan horen we jullie nog een keer met een volgend nummer. Dank jullie wel alvast. Ja, en hier aan tafel ga ik beginnen met Frank Arts. Ja, Frank, nogmaals eigenaar Argowil, voorzitter van de Pielhaas. Maar even voordat we daarover beginnen, hoe gaat het met je? Bij mij gaat het prima. Goed zo. En ook de mensen in mijn directe omgeving, dus dat is altijd wel fijn. En gelukkig geen negatief nieuws te melden op dat vlak. Ja, dat is heel fijn. Ja. Even voor de mensen die Argowil wellicht niet zo goed kennen, wat doet jouw bedrijf? Wat maken jullie? Wij assembleren draad- en kabelbomen voor de industriële markt. En dat is eigenlijk de bekabeling die je ziet als je een machine of een apparaat open schroeft of draait. Ja. En eigenlijk heel plat gezegd, je hebt een energiebron genaamd motor en iets wat moet bewegen in de machine. En dat touwtje ertussen, dat wordt bij ons geassembleerd. En dat is van klein tot heel erg groot. Ja. Dus heel veel, eigenlijk bijna alles wat jullie maken, dat is bijna niet zichtbaar. Nee, eigenlijk niet. Maar het zorgt wel voor dat als het goed is dat het gaat draaien. Het gaat wel werken ermee, ja. Hoe ziet het er op dit moment bij jullie uit, Frank? Draait de productie gewoon door? Zijn er dingen waar je tegenaan loopt? Ja, wij kunnen gelukkig nog wel gewoon produceren, dus ook doorwerken. In tegenstelling tot een aantal andere bedrijfstakken waar dat helaas niet meer kan. Het is wel wat moeizamer. Je hebt wat gespreid pauze tussen de mensen, wat natuurlijk niet altijd heel prettig is in de samenwerking. Wij zijn heel coulant met het verlenen van verlof. Ik vind dat ook belangrijk. Een hoop mensen hebben opeens toch tijd als verloftijd nodig, met name omdat kinderen thuis zijn, wat extra tijd kost. Nou, dat komt natuurlijk in assemblageproductie niet altijd te goede normaal. Als mensen zeggen, ja, ik moet toch vanmiddag naar huis, want ik moet voor de kinderen er zijn, dan is dat natuurlijk altijd goed. Ja. En in de toelevering van de materialen die we nodig hebben om te produceren, beginnen we nou te merken dat leveranciers zijn wat later, soms ook door de transportstromen die wat langer duren, of kunnen op het moment gewoon niet meer leveren. Als bijvoorbeeld producties in Frankrijk of Italië gemaakt worden. Waardoor het allemaal wat moeizamer gaat worden. Het gaat niet altijd even soepel als dat je gewend was. Nee. Wat doet dat met jouw werknemers? Hebben die ook vragen? Zijn die onzeker, bang misschien? Ik denk dat daar houdt in het voorgesprek al over ook met Gerda. Dus ik denk dat dat wel het grootste is wat is. Dat de onzekerheid bij de mensen. En dat merk je ook in wat andere leden van de industriële club waar ik lid van ben met productiebedrijven in het Venraizen. De onzekerheid. Hou ik mijn werk? Blijft er nog werkgarantie? Blijven de banen gewoon in Venray? Wat gaat er nou gebeuren? En goed, we zitten natuurlijk allemaal te wachten wat veranderende maatregelen gaan worden nu en de komende tijden. Ja, even voor de kijkers die dit... Ja, dit is maandag. Precies, we zijn dit op maandag aan het opnemen. Deze uitzending ziet u waarschijnlijk op zaterdag. Dus ja, wij weten nog niet wat er tijdens de persconferentie van morgen wordt gezegd. Nee, maar die onzekerheid die vind je echt met name terug. En dat is heel vervelend. En ik denk dat dat niet alleen bij Argowil is, maar overal. Mensen willen toch wel iets van duidelijkheid hebben hoe het nou verder gaat. Ja, en hoe ga jij daar als eigenaar-directeur dan mee om? Ja, je kunt toch in ieder geval de mensen de ruimte geven om een mening te geven. En voor de rest, we informeren de mensen regelmatig. Een keer met z'n allen een keer in de fabriek op 1,5 meter afstand. Dus niet in de kantine. Toch een keer met een verhaal verteld voor de mensen wat er speelt en wat er staat te gebeuren. Ja, dat is het enige wat je nou kunt doen. En de informatie die wij kunnen geven is natuurlijk ook beperkt. Want ik weet het ook niet. En de productie, die 1,5 meter, is dat makkelijk te regelen in jouw bedrijf? Redelijk makkelijk, ja. Ja, oké. Dus die ruimte hebben de mensen Die ruimte hebben we wel. Die heb je ook wel nodig om te werken, die 1,5 meter. En welke vanzelfsprekendheden lijken nu ineens minder vanzelfsprekend? Heel direct is met z'n allen een kopje koffie drinken als er iemand jarig is en er wordt op vlaai of taart getrakteerd, dat je dat daar wat aan doet. Als je een jubilaris hebt, even met z'n allen in de kantine een bloemetje aanbieden. Ja. En ik denk met name
Bij ons een van de speerpunten, vind ik als ondernemer, is het bieden van werkgarantie en werkgelegenheid op de langere termijn. Ja, en daar moet je toch van zeggen dat ik dat nou ook niet zeker weet. En, dat is wel lastig. Ja. Biedt een crisis als deze ook kansen? Zie jij kansen? Ik ben ondernemer geworden omdat ik denk in kansen. Dus ik zie altijd kansen. Ja, dat denk ik wel. Maar heb je een voorbeeld van een kans die je wellicht al gezien hebt? Ik denk dat we met z'n allen, en dat was ook in de pers, dus niet helemaal van mij, wel gezien hebben dat als we met z'n allen altijd alles in China laten maken, en dan krijg je ook headlines in de kranten, de werkplaats van de wereld is op slot, dat mensen toch misschien wel gaan zien dat je ook in de lokale markt wat dingen kunt laten maken en dat we niet met containers over de hele wereld moeten gaan sjouwen om allerlei goederen te gaan verplaatsen. Maar dat je gewoon wellicht wat meer dingen gewoon in Europa kunt laten maken. En dat heeft altijd een spin-off, want als er iets gemaakt moet worden, misschien niet direct een kabel, maar de machines die dat maken, daar zitten ook weer kabels in. Dus ik geloof er wel in dat er een definitieve verschuiving gaat komen in hoe mensen materialen gaan inkopen en waar we dat gaan maken. Okay. Dat zie ik als kans. Daarnaast, naast dat je eigenaar bent van Argowil, ben je ook voorzitter van vastloosvereniging de Pielhaas. Zo is dat. Dan heb je ook als vastloosvereniging hebben jullie heel veel te maken met de horecaondernemers. Die zitten nu echt in zwaar weer. Ja. Hoe ben je daar als carnavalsvereniging, vastloosvereniging mee bezig? We hebben gelukkig, en ook voor de horecaondernemers, hebben we de Vastenavond Carnaval 2020 gewoon kunnen vieren. Dus die, om dan maar even zakelijk te zeggen, die omzet die is gelukkig nog gedraaid. En nu zijn we natuurlijk toch aan het afwachten wat gaat er gebeuren. Vastenavond op de vierkante meter of op 1,5 meter afstand, dat wordt toch heel anders. Ja. En wij gaan toch bekijken hoe gaan we dat nou inrichten. Hoe moet je dat gaan organiseren. En wat mag wel en wat mag niet. En natuurlijk gaan wij als taak, als vereniging een aantal hoofdtaken. Maar het in stand houden van de traditie natuurlijk en het overdragen daarvan. Maar ook het organiseren van het feestje. En daar hebben we natuurlijk wel de horeca voor nodig. En daar hebben we toch redelijk wat zakelijke overeenkomsten mee. Hoe wij dingen afspreken met elkaar, wie doet er wat. Ja, en dat zal allemaal toch wat anders gaan worden. Dat is ook wel zorgwekkend. En ook al mag je dadelijk wat gaan organiseren. En het eerste is dadelijk in september, onze liedjesavond. Ja, al mogen we met 400-500 mensen in de kleine zalen in de Schouwburg gaan staan. Ja, gaan de mensen ook wel komen. Wie ga je daartussen staan? Omdat je denkt, als het dan mag of niet. En daar zijn we natuurlijk wel heel erg mee bezig. En ook daar met onze 140 vrijwilligers die hele carnaval organiseren, ben je toch aan het kijken, ook de onzekerheid. Moeten we artiesten boeken, moeten we wat gaan regelen, moeten we nog wachten. Dus ook daar een stuk onzekerheid. En dat komt denk ik dadelijk nog wel in meer verhalen terug. Die duidelijkheid die wel iedereen... Bijna in iedere zin. Ja, daarom. Ja, en ik ken de Pielhaas van binnenuit. Die zijn nu al druk bezig met dat seizoen van volgend jaar. Want het ene seizoen is nog maar net afgelopen, maar dan gaat de blik alweer naar voren. Hoe kijk je er zelf naar? Is dat überhaupt mogelijk? Vastelavond met 1,5 meter afstand. Dat is praktisch gezien, nee, ik denk het niet. Ik denk dat het heel lastig wordt. Ik denk ook dat het gevoel van de vastenavond met z'n allen gezamenlijk of een pilsje drinken of mij een cola, maar wel met z'n allen op stap en er een gezellige middag van maken. En op 1,5 meter afstand, dat host ook een beetje moeilijk volgens mij. Dus, nog even een andere vraag. Waarschijnlijk is het carnavalsfeest in Brabant een van de grote besmettingshaarden geweest van het coronavirus daar. Hoe kijk jij daarnaar vanuit jouw rol als voorzitter van de Pielhaas? Ja, het is natuurlijk altijd al zo dat er een griepgolf is nadat er een carnavalsfeest geweest is. Je bent toch een dag of 3, 4 met een heleboel mensen op een kleine ruimte. Waardoor natuurlijk een besmetting nogal snel kan gebeuren. En dat is ook zeker wel onderwerp van gesprekken. Als Pielhaas zijn we ook lid van de samenwerkende Limburgse vastenavondverenigingen. Daar hebben we een overleg mee gehad. En die hebben weer een overleg ook gehad met grensoverschrijdend. En dan bijvoorbeeld ook met de mensen in Keulen. Die zich al aan het beraden zijn. Gaan we op 11 een miljoen mensen in onze stad uitnodigen om een feest te vieren. En zo komt er iedere keer weer wat bij.
wat in twijfel wordt getrokken, zolang het niet duidelijk is of mensen gevaccineerd kunnen worden en of er een juiste medicatie is. Ja, je haalt het al aan, hè? Samenwerking is ook belangrijk. Hè? Ja. Vastelavond vieren samen, maar ook echt het organiseren doe je ook samen. Zoals Pielhaas ook aangesloten, bijvoorbeeld bij de SLV die je al noemde, maar ook de Vorstenraad. Ja. Trekken jullie in dit verhaal ook samen met elkaar op, als het gaat bijvoorbeeld om de Vorstenraad, hier met de dorpen om Venray heen? Nee, we komen een aantal keer per jaar bij elkaar en die bijeenkomst is opgeschoven. En het laatste bericht is dat even kijken, ja, wat wordt nou de duidelijkheid van wat er na de zomer gaat gebeuren. In deze periode zitten al die verenigingen, ook in de dorpen, toch wat meer in rust. Hè. Er wordt geëvalueerd, de afrekeningen worden gemaakt en de grotere dingen worden nu voorbereid om te organiseren. En het echte organiseren en bij elkaar komen, dat begint meestal toch vanaf september. Ja. Dus er is nou een beetje een afwachting wat er gaat gebeuren en wat mag dadelijk nog na september. Ja. Ik wens je in ieder geval heel veel succes. Dank je. En laten we hopen dat we ooit nog een keer de gewone vastelavond kunnen vieren. Ja, dan ga ik even over naar je overbuurman. Dat is Rob Keizer, voorzitter van het Zorghuis in IJsselstein, voormalig huisarts. Ja, Rob, kun jij ons eens meenemen hoe een normale dag in het Zorghuis er voor de coronatijd uitzag en hoe dat veranderd is nu we in het coronatijdperk zitten? Ja, je verrast me een beetje met deze vraag. Ik denk dat voor wat betreft de afdeling dementerende, er zijn 2 afdelingen in het Zorghuis voor dementerende, is het belangrijkste verschil is eigenlijk dat we geen vrijwilligers meer hebben. Dus we hebben 13 maart, vrijdag de 13e, hebben we maatregelen afgekondigd. We waren toen 2 dagen voordat landelijk maatregelen werden afgekondigd. Ik moet eerlijk zeggen dat wij toen zelf schrokken toen we de maatregelen bedacht hadden. Dat we dachten van ja, dit is bijna onmenselijk. Ja. Maar ja, als het een weekje duurt, dan kan dat wel. dan kan dat wel. Ja, inmiddels is die week al ruim een maand. Ja. Zo hebben we allemaal gedacht. Ja, we hebben in het begin ook wel wat weerstand ontmoet. Want lang niet iedereen was al zover dat die dacht van, we moeten iets gaan doen. En dat was dus de eerste klap die we uitdeelden. Ja. Geen vrijwilligers meer. Ja. Maar even, je zegt geen vrijwilligers. Hoeveel professionals, beroepsmatig heb je werken en hoeveel vrijwilligers normaal? In totaal iets van 80. Ja, die werken doen niet allemaal tegelijk. Nee. Tamara, die hier net speelt, is bijvoorbeeld ook zo'n vrijwilliger. Die komt muziek brengen. Dan komen mensen spelletjes doen. Het loopt ook een beetje door elkaar. Het zijn ook familieleden vaak die meekomen. En ook, ja, zeg maar dat is een hele grote club waar jullie toen, tot en met nu, tegen hem moeten zeggen, jullie kunnen er niet meer in. Nee. En hetzelfde gold dus ook voor de familie. Die mocht er ook niet meer in. Dus als je zegt, wat is er voor de dementerende veranderd is, dat ze geen vrijwilligers meer hebben. En ze zien hun familie niet. Voor de andere groep, de gehandicapten, was het nog wat erger. Die hebben over het algemeen, een aantal daarvan hebben dagbesteding. En dat moest stoppen. We wilden dus geen risico lopen op besmetting. En dat hakte er flink in. Ja. En wat hakt er dan vooral in? Ontregeling, weerstand. De gehandicapten zijn uit hun dagelijkse routine. Ja. En daarnaast ook meteen dat hun ouders, familieleden, niet meer binnen mochten. Nou, we hebben toen ook de mensen gezegd van ja, je kan hem ook ophalen. Maar let wel, als je hem ophaalt, dan moet hij, om weer terug te kunnen, 14 dagen in strikte quarantaine. Want we willen proberen om het buiten te houden. Ja. We hadden toen inderdaad nog steeds het idee van dat is misschien voor een aantal weken. Inmiddels denken we van nou, dat buiten houden, dat is waarschijnlijk onmogelijk. Want als dit maanden nog doorduurt, het risico op besmetting. Ja, ik weet dat ongeveer de helft van alle verpleeghuizen in Noord-Limburg hebben besmetting in huis. Mm-hmm. Nou ja, na 5 weken, hoe ziet het eruit na 3 maanden? Dan zal het misschien 80%. Bij jullie is er geen besmetting, of althans niet geconstateerd? Nee, we hebben inmiddels gelukkig de mogelijkheid om te testen. Ja. Dat was in het begin natuurlijk ook een ramp, dat ging helemaal niet. Nu kunnen we testen. We hebben met name personeel getest en een van de bewoners met verkoudheidsklachten. En dat bleek allemaal gelukkig niet zo te zijn. Want het is natuurlijk een ramp als je tegen
personeel moet zeggen van joh, ga je maar 14 dagen thuis zitten. Ja. Dan zien we wel of je wel of niet besmet bent. Dat kan je tegen eentje zeggen, maar niet tegen de helft. Ja. En na de carnaval, ja, snotten ze allemaal. Ja, precies. Dus dat was wel een probleem. Daar hebben we in het begin best wel even wat moeite mee gehad. We hebben ook heel strikte regels opgelegd aan het personeel. Die leven dus ook eigenlijk in thuisquarantaine. Dus die mogen alleen thuis zijn en in het zorghuis. Ze mogen ook niet op een andere plaats werken. Daar hebben wij in het begin niet zo op gelet, maar de andere verpleeg- en verzorgingstehuizen die hebben die eis wel direct gesteld. En daar hebben we ons aan moeten voegen. Ja. Dat betekent dat we echt heel strikte scheiding hebben. Ja. Landelijk gezien heeft de verpleeghuiszorg ook moeite om voldoende beschermingsmaterialen om daarover te beschikken. En ook voldoende tests. Maar ik begrijp dat de tests, die zijn er dus nu voldoende. Ja, nou ja, laat ik zo zeggen, in ieder geval voor ons is het op het ogenblik voldoende. Ja. Wat er gebeurt op het moment dat er een uitbraak is, je weet dat we eigenlijk maar 1 van de bewoners dan mogen testen. Als die positief is, dan gaan we ervan uit dat de rest ook positief is. Mogelijk, als die klachten krijgen. Nou, dat vinden we wel wat moeilijk, omdat je dan de hele boel op slot moet zetten. Dus wij hopen eigenlijk dat er meer ruimte gaat komen en die geluiden zijn er. Ja. Dus dat je wel wat meer mag testen Ja. om onderscheid te kunnen maken tussen bewoners die wel en niet besmet zijn. En hoe zit het met die andere beschermingsmaterialen? Nou, die hebben we op dit ogenblik genoeg, omdat we geen coronabesmetting in huis hebben. Op het moment dat die wel komt, we hebben zitten uitrekenen, kunnen we ongeveer 2 patiënten gedurende 10 dagen verzorgen. En dan is het op. Ja. Dus als het er 4 komen, dan is het 5 dagen. Ik wou net zeggen, dat klinkt niet alsof er een hele grote voorraad is Nee. dan. Ja, en waar we ook nog mee zitten, is dat we natuurlijk straks, als de maatregelen wat verruimd worden, bijvoorbeeld ouders, familieleden, de mogelijkheid willen bieden om Ja. gekleed in beschermende kleding toch naar binnen te gaan. Het is wel dubbelop nu, hè? Geen vrijwilligers Ja, dat is een en geen ramp. familie. Ja. Nee, want we hoorden je net zeggen inderdaad welke impact het voor de mensen in het zorghuis zelf heeft. Maar wat doet het met de directe familie? Wat zie je daarvan? Nou ja, laat ik zo zeggen, met name bij de gehandicapten is het echt heel vervelend. Die hebben er vreselijk veel moeite mee. Ook de gehandicapten zelf, die snappen ook niet waarom ze geen contact hebben. Men probeert wel bijvoorbeeld om dan bij de poort te komen, maar dat is nog veel dramatischer, want dan mag je niet naar elkaar toe. Ja. Leg er maar eens uit. En bij dementerende ongeveer hetzelfde. Die zitten nu ook voor de poort en die snappen ook niet waarom die poort niet open gaat. Ja. Dat kan je niet uitleggen. Dus dat is schrijnend om te zien. Ja, dat is Ja. echt heel vervelend. Ja. Ja. En we hebben echt maatregelen moeten nemen om te zorgen dat als mensen het op hun heupen krijgen en toch iemand willen aanraken, dat het niet kan. Dus dat betekent dat we plexiglas ervoor hebben moeten zetten en dat soort dingen. Dat is echt heel vervelend. Ja, ja, ja. U bent zelf huisarts geweest. Ja. Heeft u nog contact met oud-collega's? Ja, ik heb zelfs vrij veel contact met oud-collega's. Ik heb gemerkt dat de huisartspraktijken over het algemeen het redelijk rustig hebben. En de huisartsposten die lopen over. Ja. Heeft u zelf nog overwogen om het beroep tijdelijk weer op te pakken? Of Nou, werkt ik ben dat wel niet zo? gevraagd of als het overloopt, of ik dan bereid ben om hand- en spandiensten te verrichten. Nou ja, daar ben ik wel toe bereid. Dus dat is het probleem niet. Ja. Maar dat is gelukkig nu nog niet aan de orde. En hoe kijkt u naar de tijd die komen gaat? Ja, ik denk zelf dat we een heel vervelende tegenstelling krijgen tussen de economische en de gezondheidszorgbelangen. En dat, ik moet eerlijk zeggen, als dokter wil ik daar ook niet een uitspraak over doen. Ik weet alleen dat het elkaar bijt. Nou, dat is geen nieuws voor niemand hier aan tafel. En hoe we dat met z'n allen gaan oplossen. Ja. Want je kunt wel zeggen van, nou ja, laten we de boel zeg maar wat vrijer maken. Als Nederland niet maatregelen had genomen, dan had je niet willen weten hoe het er dan uitgezien had. Dan hadden we hier de lijkkisten niet kunnen aanslepen. Dus ergens moeten we zoeken naar een... En dan gaan ook niet alleen oude mensen dood, dan gaan ook jongere mensen dood. Ja. Dus u ziet het niet heel rooskleurig in op het... Nee, ik denk dat wij voorlopig, je kent het getal, 3% is aangetoond, of tenminste, er wordt geschat dat hij op een of andere manier te maken heeft gehad met het coronavirus. 97% nog niet, daar zitten wij waarschijnlijk allemaal bij. Ja. En dat betekent dat het een keertje langskomt voor ons. En wat we nu doen, de maatregelen die nu getroffen worden, die zorgen ervoor dat we het kunnen behappen.
Want stel je voor dat de helft van Nederland ziek is, ja, wie moet er nou voor elkaar zorgen? Dat gaat niet. Dus je zult... Ja, en dat zal dus betekenen dat het zo gaat totdat we eindelijk zover zijn dat we zo'n maatregelen kunnen treffen, vaccinaties die dan ook nog goed moeten werken. En dat is wel heel bijzonder wat je nu ziet, hè, dat veel wetenschap nu in een soort snelkookpan terechtkomt, terwijl het eigenlijk allemaal slow cookers zijn. Ja. En dat is een soort red race en ik denk toch dat de werkelijkheid ons daarin inhaalt. Dat het dit jaar nog niet een deugdelijk vaccin is. Dus wij zullen ons wel degelijk moeten voorbereiden op een nieuwe werkelijkheid die gaat ontstaan. Ja, als we dit volhouden wat we nu doen, misschien met een klein beetje aanpassingen en zo, ja, dan blijft het ongeveer zo doorzudderen. Als we de boel weer opengooien, de horeca opengooien, nou, dan bingo. Dan hebben we binnen de kortste keer weer een forse besmetting en dan moet alles weer teruggedraaid worden. En dat is ook wel een beetje, denk ik, onze toekomst. Hoor. Ja. Dat we een beetje die kant op en dan weer even terug. En een beetje die kant op en weer even terug. Totdat ongeveer iedereen aan de beurt is geweest. Ja. Tot slot, wilt u nog wat zeggen tegen de mensen die in het zorghuis zitten? De medewerkers, maar ook de mensen die er verblijven. Ja, nou, de mensen die er verblijven, de dementerenden hebben relatief weinig last ervan. Dat is eigenlijk wel een beetje een prettige bijwerking van hun ziekte. De gehandicapten hebben er heel veel last van. En ik moet eerlijk zeggen dat ik proef dat ze zich schikken, maar dat het af en toe heel erg moeilijk is. Hun ouders die hebben er erg veel last van. En ik ben heel blij dat ze respecteren dat wij deze maatregelen handhaven, dat ze dat ook begrijpen. Want ik weet van verzorgingshuizen waar ook heel veel gedoe is met familie, die het niet willen of niet kunnen begrijpen. En voor wat betreft het personeel, ja, petje af. Dat is indrukwekkend. Oké, dank u wel. Ja, Gerda. Ja, daar zijn we even stil van. Ja, wel even stil van. Ja. Ja, jij zit hier, ik zei het straks al, met een aantal pet op. De eerste pet die je op mag zetten is, je bent voorzitter van de Voedselbank. Ja, klopt. Limburg-Noord. Even, wanneer mag of kan iemand gebruik maken van de Voedselbank en wat houdt dat dan in? Mensen die kunnen gebruik maken van de Voedselbank als eigenlijk het grootste deel zit dan in de bijstand of onder bewindvoering of in de schuldhulpsanering. Maar als je een bijstandsuitkering hebt, heb je nog kom je niet in aanmerking voor een pakket. Dan de meeste mensen die in de bijstand zitten, hebben dan schulden. Dus wij hebben een bepaald rekensysteem, dat is trouwens landelijk. En dat is een kwestie van inkomsten, vaste lasten aftrekken. En dan blijft er een bedrag over. En dat zijn gewoon de criteria's. Ja. En als iemand onder dat bedrag zit, dan mag die gebruik maken? Op dit moment is dat het basisbedrag is 135. Ja. En voor elke persoon in het gezin mag je dan €95 erbij tellen. Oké. En hier in Venray is daar een behoorlijke groep die daar gebruik van maakt? Ja. Wij zitten als Voedselbank Limburg-Noord in de gemeentes Venray, Horst, Bergen en Gennep. En Venray is wel de grootste groep die wij hebben. Ja. En hoe ziet de toekomst eruit voor voedselbanken in Limburg-Noord? En heeft de crisis daar ook nog invloed op? Ja, absoluut. Wat wij nu merken is dat bij in ieder geval minder voedsel binnenkomt. Ook de stromen, net als Frank net zei, of dat door transport is of door grondstoffen. Maar er zijn minder producten. Je ziet het ook in de winkels. Bepaalde producten zijn er gewoon niet op dit moment. Dus we krijgen minder producten binnen en bij ons valt het nog mee, maar we gaan ervan uit dat we de komende maanden absoluut meer cliënten krijgen. Ja, dus minder producten en meer cliënten. Ja. Dus ik heb begrepen in Leiden, daar was de laatste weken ongeveer 9% meer cliënten hadden ze gekregen al. Ja, dus een pittige tijd lijkt me dan voor jullie. Ja, zo. We werken met vrijwilligers. Dus een groot deel van onze vrijwilligers die zitten thuis. En alle respect voor. Het zijn veel mensen die boven de 65, boven de 70. Ja. Longpatiënt, hartpatiënt. En die doen wat vrijwilligerswerk. Ja. En die durven niet te komen uit angst voor besmetting. En dat snap ik. Dus we hebben een stuk minder mensen.
Dus ook dat nog. Is daar, want ik zag daar een tijdje terug ook een oproep op social media voorbij komen. Hebben we ontzettend veel reacties op gehad. Okay. Ja. En ik moet ook zeggen dat de gemeente Venray die levert ambtenaren die thuis zitten en tegen de muren omhoog vliegen van het thuis zitten. Maar ook Horst werkt mee, Gennep werkt mee, Bergen werkt mee. Ja. Dus wat dat betreft hebben we ondersteuning. Maar we hebben ook gewoon mensen die binnenkomen die zeggen, hoi, kom helpen. Okay. Maar ook daar hebben we natuurlijk problemen met die 1,5 meter. Ja. Ja. Wat deed het met jou toen jij, ondanks de herhaaldelijke oproepen van onze minister-president om niet te hamsteren, toch heel veel mensen zag hamsteren in die supermarkten? Wat doet dat dan met jou? Dat denk ik even mij van. Wat die mensen dan niet beseffen, is dat als je geld hebt, kun je hamsteren. Als je bij een voedselbank loopt, heb je gewoon geen geld en kun je niet hamsteren. En door het hamsteren krijgen ze dan ook nog een kleiner voedselpakket. Ja, dat denk ik van, denk nou allemaal eens even na. Ja. Denk eens aan elkaar. Dus met deze ook misschien een kleine oproep voor mensen die kijken van, stop hamsteren met dat. Is dat is ook niet nodig, hè? Hamsteren dat is niet nodig, de supermarkten blijven open. Ook als zouden we een totale lockdown krijgen, dan blijven de supermarkten open. En de voedselbank heeft nou ook die positie gekregen, dat we bij een totale lockdown open mogen blijven. Maar we moeten wel spullen hebben. En wat we nou op dit moment vooral doen, is geld vragen om spullen te kopen. Ja. Want als wij elk product wat bij ons binnenkomt, kijken wij naar elk stukje, wordt in de hand genomen, gekeken naar de datum, is het niet kapot. En je kunt nou niet zo aan de tafel op een rijtje gaan staan sorteren. Nee. Dus het is fijn als mensen zeggen, we brengen wel een doos voedsel, maar dat moet allemaal nagekeken worden. En als wij bij de supermarkt kopen, dan weten we wat we nodig hebben. En dan kunnen we gezonde producten kopen. Oké. Naast dat jij voorzitter van de voedselbank bent, even een gek sprongetje, ben je ook voorzitter van het Oranje Comité. Ja. En dan gaat het eigenlijk om feest vieren. 27 april, ja, dus Koningsdag. Niet, Nee, het enige wat we hebben is dat vlaggen mogen we allemaal. Dus ik roep ook echt iedereen op, ga vlaggen. Laat het in ieder geval vrolijk uitzien. En er is op Facebook een actie ontstaan om 's morgens om 10 uur met diegenen die dat kunnen, hè, je moet het wel kunnen, een instrument bespeelt. Ja. Ga op balkon of op de oprit het Wilhelmus staan spelen. Dat is om 10 uur, oké. En daar gaat Venray dus ook aan meedoen. Dus daar ga ik vanuit dat alle muzikanten om 10 uur op een oprit of op het balkonnetje staan. Luister even of je buurman en jij hetzelfde moment beginnen. Als voor het gerommel. Maar alleen het idee is al gewoon fantastisch. En om 4 uur het nationale toastmoment, geloof ik, hè? Ja, het nationale toastmoment. En dan hebben we natuurlijk Hulsman in Venray. Ja, geweldig. Ja, het initiatief. Ja. Nou, in de vorige uitzending heeft Rens Philipsen van Hulsman daar uitgebreid inderdaad over verteld. Dus op die manier kunnen we toch een klein beetje Koningsdag binnenhalen. Hoe voelt dat voor jou dat je dus dadelijk op 27 april, normaal een dag waar je naar uitkijkt en de straat op gaat, dat je nu thuis zit? Nou, ik vind het gewoon al, kijk, het idee, alleen de lintjesregen al. Hè? Mensen hebben op vrijdag, dus dat was in de uitzending, dus gisteren keurig, al te horen via de telefoon krijgen mensen te horen of ze een lintje krijgen. Nou, dat lijkt me zo... Ja, zo hoort dat niet. Mensen moeten verrast worden. En, mensen moeten verrast worden. En, dat vind ik al. En dan de kindermarkt is er niet. Hè, dat is ook al zoiets. Hè, dat is zo'n traditie in Venray. Ja. En we hadden alles klaar, hè? Ja. Dus we hebben vanaf augustus beginnen wij met het Oranje Comité er al aan te werken, aan Koningsdag en de 4 mei. En Koningsdag naar later verplaatsend jaar lijkt me ook geen optie. Nou, kijk, we hebben het er wel wat over gehad, maar wat ik ook besef is natuurlijk, er zijn zoveel evenementen die nou stoppen of niet doorgaan. En als dat allemaal naar het najaar gaat, ik denk dat de burgemeester roept van, ho, zoveel vergunningen gaan wij niet uitdelen. Ja, nou hier zit nog eentje naast. Ja, daarom. We lopen er allemaal tegenaan. Er zijn zoveel evenementen die niet door mogen. Dat gaat echt niet meer lukken in het najaar. Ook Venray viert vrijheid, hè? Nou goed, dat is dan weer de laatste pet die je vanavond mag opzetten. Ja. Daar ben je ook voorzitter van. 4 en 5 mei zouden we natuurlijk groots de vrijheid, 75 jaar vrijheid herdenken. Ja. Nou, 4 mei gaan we in ieder geval, ik ga wel met de burgemeester samen de krans leggen. Maar we hebben wel gezegd, we gaan niet zeggen wanneer. Dat doen wij niet op de avond, dat doen we van tevoren. Pelemaas TV gaat het opnemen en die gaan het uitzenden vlak voor de nationale herdenking. Ja. Want we willen, zeker 4 mei kun je absoluut niet herhalen. En we willen toch de gevallenen niet vergeten, ook dit jaar niet. Dus dat hebben we zo afgesproken. En
En dan 4 mei, het Nationale Comité, 4 en 5 mei, roept iedereen op die een muziekinstrument bespeelt om 2 minuten voor 8 tap toe te spelen. Die partituur die staat op de website van hun. En dan om 2 minuten over 8 Wilhelmus te spelen. Ja. Dus op Koningsdag wordt er muziek gemaakt tijdens de dodenherdenking of net daarvoor. Maar het is toch een manier om toch even die samenhang in dat herdenken te voelen. Ja. Gelukkig, Venray was al eerder bevrijd. Hè? Dus in oktober is er al gelukkig toch wel wat er is heel herdacht veel en gebeurd, gevierd. Ja. Hoe kijk je daarop terug? Nou, ik moet zeggen, als ik kijk wat er allemaal georganiseerd is al, het weekend van 18 oktober, maar ook daarna, ja, fantastisch. De dorpen hebben allemaal zo hun best gedaan, verenigingen, koren, er zijn concerten geweest. De voorstelling in de TBS was iets heel bijzonders. Het bezoeken van de kelders, ik ben bijna overal zelf naartoe geweest. Ja, onvoorstelbaar. Venray heeft zich echt wat dat betreft van zijn beste kant laten zien. En zo jammer dat dat staartje nou niet kan. Ja. Goed, laten we hopen dat we volgend jaar dan extra die vrijheid mogen vieren. Ja. Dat moeten we eigenlijk elke dag wel vieren. Ja, want eigenlijk, als je het hebt over vrijheid, wij zitten nu allemaal in een beperkte vrijheid. Wat doet deze beperkte vrijheid met jou persoonlijk, Gerda? Ja, ik ben een buitenmens, hè, dus ik mis heel erg de sociale contacten. We doen wel FaceTime met vrienden, maar ik zit zelf in een Joekskapel. We hebben geen repetities, we hebben niet met dat napraten naar de hand. Geen vergaderingen. Ja, dat vind ik echt... Ja, wie mist dat niet, hè? Ja, we mogen ook blij zijn dat de zon nog een beetje schijnt. Dat is wel fijn, dat je nog een beetje in je tuintje kan zitten. Ja. Nou, heel fijn. Dankjewel. Dank je. Mark, voordat ik met jou verder ga. Onze reporter Willem is samen met cameraman Antoon de straat opgegaan. En zij hebben vandaag de volgende vraag voor de mensen op straat. Koopt u lokaal? Support your local Venray. Oftewel, koop je producten lokaal. Bij de lokale ondernemer. Maar de vraag is, doen de mensen in Venray dat? Ik doe alles hier lopend in het dorp. Dus ik koop alles hier. En ik kan ook alles krijgen, dus dat is helemaal prima. Nou, eigenlijk niet, want dat deed ik van tevoren ook niet. Ik ga meestal toch gewoon naar de supermarkt en daar koop ik alles en dat doe ik eigenlijk nog steeds. Dus nee, helaas niet, nee. Ja, ik woon hier zelf ook in het centrum, dus dat scheelt wel. Ik haal alles hier in het centrum. Je ziet al dat het steeds meer dicht gaat. Ik woon hier nog niet zo lang, maar in de periode dat ik hier woon heb ik al heel wat winkels dicht zien gaan en dat vind ik heel jammer. Ja. Ik ben er toch gewend om niet alles overal ver af te zoeken. Dus ik vind dat Venray genoeg te bieden heeft en dat we hier onze dingen kunnen kopen, in ieder geval die we nodig hebben. Het is wel leuk om een keer in een grote stad of zo te winkelen, maar de rest is toch altijd Venray, ja. Nou, we gaan nog altijd allebei apart winkelen, mevrouw en ik. Dus wat ook gevraagd wordt, 1 persoon per winkel. En dan proberen we de afstand te houden. Maar ja, sommigen die storen zich er niet aan, die gaan gewoon door. Laatst stond ik ook bij de viswinkel hier aan vis te komen, moesten ze buiten wachten. Ja, 1,5 meter uit elkaar, dan komt er zo'n dominofiets er op en is volle snelheid doorheen. Ik zei, wat ben je aan het doen, jongen? Maar ik reageer gewoon niet, ze gaan gewoon door. Ik weet niet of dat helemaal de vraag was. Ik meen te horen dat toch heel veel mensen toch lokaal hun producten kopen. Ja, hoe belangrijk is dat? Vraag ik aan jou als centrumondernemer. Ja, nou ja, dat is natuurlijk heel belangrijk. Altijd belangrijk en nu helemaal. Door de maatregelen zijn er natuurlijk heel veel winkels gelukkig dat we open mogen blijven. Maar het is wel zo dat de corona behoorlijk een inslag heeft gegeven, zeg maar, op het retail, op de handel. Er wordt natuurlijk vanuit de overheid geroepen, blijf van straat af. Wij mogen nog open blijven als winkels. En dan merk je dus dat mensen daar gehoor aan geven, gelukkig. Maar dat geeft ook wel consequenties, zeg maar, als het gaat over de verkoop in de winkels. Het had ook eigenlijk niet ongelukkiger uit kunnen vallen voor heel veel winkels. Ja. De meeste voorraden voor het voorjaar vallen nu binnen en zijn voor heel veel winkels al voor een groot gedeelte binnen. En april, mei zijn de maanden dat het voorjaar verkocht moet gaan worden. Dan praat ik vooral, zeg maar, over de schoenen en de kleding.
Nou ja, dat is dus nu op dit moment niet het geval. Ja. Hè? Dus, jij hebt een kledingwinkel. Betekent dat de magazijnen uitpuilen? En... De magazijnen van mijzelf niet, maar de magazijnen van mijn leveranciers wel. Ik heb heel veel leveranciers die internationaal leveren en goederen leveren. En die zeggen, op dit moment kunnen wij in het buitenland niet leveren. Dus onze magazijnen puilen uit. Gelukkig dat ze in Nederland wel uit kunnen leveren. En dat wordt ook gedaan, gelukkig. Dus wij kunnen in principe gewoon zeg maar, onze klanten bedienen. Maar omdat de goederen uitgeleverd worden en verwacht wordt van je dat je natuurlijk aan je betalingsverplichtingen voldoet, is dat wel lastiger als er minder consumenten zijn. Ja, want hoe ziet dat er in de praktijk uit, nu bij jou in de winkel? Nou ja, ik kijk dan zeg maar naar het centrum. Hè. Ik kijk eventjes niet naar mezelf, maar ik vind het wel heel belangrijk zeg maar om... Ik zit nu in de hoedanigheid hier dat ik moet praten zeg maar, over het centrum als bestuurder van Venray Centraal. Ja, en hoe je is merkt dat dan natuurlijk wel moment? dat het een stuk rustiger is in de straten. Dat is gewoon zo. Kijk, grote filiaalbedrijven of grote winkels hebben hoge kosten. Veel personeelsleden, veel verlichting, veel vaste kosten die doorlopen. En dan wanneer, als je een grote winkel hebt, veel voorraden hebt en daar minder mensen op straat zijn, dan wordt het wel een heel lastig verhaal. Ja. Daarom is het natuurlijk een heel goed initiatief dat zowel de horeca een heel mooi idee heeft gehad, zeg maar van wees loyaal. Besteed lokaal, ja. Of geniet lokaal. Dat zijn die mooie blauwe posters die je overal ziet hangen. Ja. Het centrum is niet natuurlijk alleen winkels, maar is horeca en winkels en alles wat daarbij hoort. En wij hebben gezegd, nou, laten wij dat ook doen. En in samenwerking met de horeca hebben we gezegd, nou, kunnen wij ook die posters niet maken voor Venray Centraal. Dus wees loyaal, koop lokaal. Ja. En ik denk dat heel veel ondernemers in het Venrayse dat echt nodig hebben. Ja. Dus bij deze een oproep aan mensen om toch wat meer naar dat centrum te komen. Natuurlijk wel al die richtlijnen in acht nemend. Ja, verplichten kunnen we ze natuurlijk niet. Nee. Maar het is wel zo dat het wel heel prettig is dat het wel gedaan wordt. En gelukkig zie ik om me heen en hoor ik het. En dat het gelukkig zeg maar, ook wel heel veel gedaan wordt. Ja. Ik wil bij deze ook de mensen bedanken zeg maar, die nu ook dat echt laten weten van... Hey, normaal zou ik misschien een keer iets op internet kopen. Of ga ik misschien naar een andere stad. En we gaan nu bewust naar het centrum toe van Venray. Want we willen natuurlijk dat het centrum wel blijft. Even de horeca, daar zie je dat daar heel snel ook creatief is ingespeeld door die ondernemers. Door afhaalservice aan te bieden, online bestellen. Dus die hebben heel snel geschakeld. Ja. Hoe gaat de winkelier in het centrum daarmee om? Want je kan gaan zitten wachten, maar volgens mij wordt het daar niet drukker van. Eens. Hoe zit het met de creativiteit van jullie als ondernemer? Ook die creativiteit is er. Dus heel veel winkels zie je bijvoorbeeld kledingwinkels die gevraagd hebben van nou mensen, als jullie willen kunnen we private shoppen. Ja, precies, die hoor ik dan dus, wel. Die zie je wel voorbij komen. Ik zie zelf winkeliers die een soort brengservice doen. Ja. Dat mensen bijvoorbeeld een soort keuze kunnen maken uit verschillende artikelen en die dan bij mensen thuis afgegeven wordt. Anderen hebben ideeën, zelf ideeën gemaakt zeg maar, om te zorgen dat toch de loper blijft. Er zijn mensen die snel nog een webshop gemaakt hebben, die voorheen geen webshop hadden. Ja. Dus ja, het is in sommige branches wat makkelijker om daarop in te spelen als in andere branches. Ja. Niet iedereen kan dat. Maar goed, er was wel een beroep gedaan echt op de creativiteit van de ondernemer in dit verhaal. Absoluut. Ja. Vanuit Venray Centraal doen jullie er van alles aan om dat winkelcentrum zo aantrekkelijk mogelijk te maken. Normaal organiseer je allerlei activiteiten, koop, zondagen, et cetera. Nu? Nu niet. Nee, helaas. We hebben door de maatregelen zeg maar, toch moeten besluiten om geen koopavonden te doen. Geen koopzondagen. De openingstijden is eigenlijk zeg maar, een soort richtlijn gegeven. Dus geen advies, maar een richtlijn van... Nou, probeer dan in ieder geval bepaalde uren zeker open te zijn. We mogen het, dus doe dat dan ook. Maar in verband met de kosten zijn daar bij sommige winkels beperkte openingstijden.
Dus sommige winkels zijn open van 12 tot 5. Dat is de richtlijn die vanuit Venray Centraal gegeven is. En andere winkels hebben gezegd van nou, wij gaan dicht. Dus je ziet vooral grote winkelbedrijven die landelijk gewoon dicht zijn gegaan. Gelukkig zie je nu in Venray dat de lokale ondernemers juist open blijven. En er juist zijn voor hun klanten. En ik moet eerlijk zeggen, dat wordt erg gewaardeerd. Ja, hoe reageert het winkelend publiek daarop? Merk je dat ook, dat ze dat waarderen? Dat wordt heel erg gewaardeerd. En ik vind namelijk ook persoonlijk zelf dat in deze tijden zeker rekening gehouden moet worden, zeg maar, dat je moet zorgen dat je aan de richtlijnen houdt. Dus ik roep echt niet iedereen op van kom massaal naar het centrum toe en ga daar lekker recreëren. Absoluut niet. Maar het is wel zo dat de wereld draait gewoon door. Ja. Dus heel veel bedrijven blijven gewoon doorlopen. Gelukkig hoor ik hier aan tafel dat de verschillende bedrijven gewoon verder gaan met beperkingen. Maar dat betekent ook dat de economie ook draaiend gehouden moet worden. Dus mensen hebben toch bepaalde artikelen nodig. Je ziet nu ook dat de mensen daardoor ook keuzes gaan maken en gerichter gaan winkelen. Ja. Dus het funshoppen wordt wat minder. En mensen komen directer naar een winkel toe om bepaalde boodschappen te doen. En vervolgens gaan ze dus huiswaarts. Ja. En dat zie je wel. Okay. Dus wanneer mensen zeg maar schoenen nodig hebben, ga naar een schoenenzaak. De schoenen kunnen op zijn. En doe dat dit jaar. En dat is de oproep. In plaats van dat je een keer naar een grote stad, want dat gebeurt normaal gesproken, gaan mensen een dagje naar Eindhoven, naar Maastricht, Amsterdam. Doe het nu lekker in Venray. Nou, nu moet ik ook nog zeggen, want dat hoor ik dan ook van mijn leveranciers en van mijn vertegenwoordigers die bij mij komen. Je ziet nu in grote steden is het ook echt stil. Ja. Wat je nu ziet is dat de kleinere dorpen ook zoals Venray, ook al zijn we een klein stadje, om het zo maar te zeggen, gelukkig heel veel mensen zijn die lokaal komen shoppen. Ja. En dat is mijn geluk wel. Als het nou heel lang gaat duren, wat jij ook al zei, zouden dan die grote ketens toch niet een formule gaan vinden om ook open te kunnen? Nou, vaak zie je bij grote ketens dat ze webshops hebben. En op basis daarvan nog door kunnen draaien. Kleinere ondernemers hebben dat vaak minder. En ik denk dat het voor grote winkelketens ook het verhaal was, zeg maar, over die 90% arbeidstijdverkorting die ze kregen. Op het moment als een winkel door zou draaien met minder omzetten, dan wordt die arbeidstijdverkorting natuurlijk in percentage over het afgelopen jaar en dit jaar. Voordat we hier te technisch gaan worden, het verhaal is en blijft, zorg dat je in ieder geval lokaal blijft kopen. Precies, ja, heel graag. Ja. Oké, hey, dankjewel. Goed, laatste gast aan tafel hier vanavond is Brendan Rijsdijk, eigenaar fysiotherapie Buitenlust en voorzitter van de Singeloop. Wat voor impact heeft de coronacrisis op een fysiotherapeut? Ja, ook heel veel. Net zoals bij alle andere sprekers aan tafel heeft het een enorme impact op onze praktijk, over het verloop van de praktijk. Wij zien alleen maar medisch noodzakelijke zorg verlenen wij op dit moment. Ja. En dan moet je denken aan iemand die onlangs een 7 jaar doorgemaakt heeft of iemand die een hele vers geopereerd is en er moet een gewicht gemobiliseerd worden. Ja, 95% van de mensen zien wij niet meer. Dus, maar wie bepaalt dat je tot die categorie hoort? Stel, ik stap morgen uit bed, verkeerde beweging en het schiet mij in de rug. Ja. Ik kom amper meer overeind. Mag ik dan direct naar jou of heb ik een verwijzing nodig? Ja, dan moet er een medische noodzakelijkheid zijn en dat zou dan via een huisarts of via een andere arts naar ons toegestuurd moeten worden. En die medische noodzakelijkheid is niet alleen maar dat je even door je rug gaat, maar dat moet echt wel een grotere impact hebben. Of je moet een vitaal beroep hebben waarbij je inzetbaar moet zijn. Okay. En waar wij ervoor gaan zorgen dat jij inderdaad inzetbaar blijft. Ik hoor dat ik vooral niet door mijn rug moet gaan. We zijn ook allerlei creatieve manieren om toch mensen toch te begeleiden. Dus we zijn wel open, we zijn wel bereikbaar. En we doen via videoconsulten, kan je ook best wel adviezen geven en dingen beoordelen. Maar ja, het is voor een fysiotherapeut heel moeilijk te beoordelen op beeld van hey, wat mankeert iemand en daar een advies over te geven. Maar het normaal wel, is het toch handig als je het kunt zien, voelen. Dan gaat dat toch beter. Ja, je biedt ook, een van de dingen die je doet, want jullie doen heel veel, is fysiosport in groepen. Ja. Dat kan dus ook niet. Nee. Hoe speel je hierop in? Hoe bereik je die groep mensen bijvoorbeeld? Ja, we hebben iedereen geïnformeerd dat het niet mogelijk is op dit moment en ook niet mag. We kunnen ook de 1,5 meter regel kunnen we niet hanteren als je met 20, 25 man aan het trainen bent.
Dus ja, dat wordt niet gebeurd. Wat we dus wat doen, is we hebben heel veel filmpjes gemaakt voor onze sporters. Die voeren wij zelf uit, die filmpjes, en mensen kunnen dan thuis toch oefenen. Ja, maar dat is natuurlijk iets wat je op dit moment ontzettend veel ziet gebeuren. Ja. Nederland in beweging is volgens mij nog nooit zo populair geweest als nu. Ja. Maar ook inderdaad fysiotherapie, sportschool, iedereen, de danshuizen, iedereen biedt online lesjes aan, filmpjes aan om toch maar... De mensen slimmen om te bewegen, want het is ontzettend belangrijk, zeker in deze periode, dat wij allemaal wat meer thuis zitten en heel veel thuis gewerkt wordt op een laptopje in plaats van dat je op je ergonomische stoel zit op je werk. Ja. En beweging is ontzettend belangrijk, niet alleen voor je fysieke gesteldheid, maar ook voor je mentale gesteldheid. Nee, precies, want mensen inderdaad thuiswerken hartstikke leuk, maar normaal als je op kantoor zit heb je vaak toch iets beter meubilair. Ja. Heb jij nog tips of adviezen voor mensen die nou gewoon thuis aan de keukentafel zitten of een beetje onderuitgezakt op de bank? Ja. Hoe moet je het vooral wel doen? Ja, sta vaak op, beweeg, elke 3 kwartier sta op en haal een kopje koffie, loop even door je tuin heen, blijf in beweging. En als je zit rechtop, niet doorgezakt maar rechtop. Probeer je laptop niet te laag niet te zetten of te hoog, zodat je je armen heel erg moet optillen, heel erg met die muis zitten te bewegen. Heb je daar ook filmpjes voor? Want ik wil dat nog eens rustig terugkijken. Nou, dat kan ik wel eentje van maken. Ja, dat is misschien wel hartstikke goed. Heel belangrijk. Ja. Heb je ook een tip voor kinderen? Want thuisonderwijs, ik heb toevallig 2 schoolgaande kinderen. Ja. Die zie ik toch soms wel eens in bepaalde houdingen op een bank liggen. Ik denk, ik weet niet of dat helemaal goed is voor het gestel, zeg maar. Gelukkig kan een jong lichaam iets meer hebben als ons lichaam, zeg maar. We zijn iets ouder al, ietsje. Maar ja, ook voor dus een goede zithouding heel belangrijk. Alleen, je hoeft ons niet zo heel veel zorgen te maken dat die kinderen zitten te gamen. Laat die ook vaak bewegen. Ook elke 3 kwartier, een uur, sta op, loop door de tuin, schop tegen de bal aan of ga met elkaar judoën op de mat. Maakt niet uit, maar beweeg. Dit wordt zeker door mijn zoon zeer positief ontvangen, deze mededeling. Dankjewel. Merk je nou ook dat mensen terughoudender zijn om contact te zoeken, terwijl ze misschien wel echt ook een medische verwijzing kunnen krijgen? De eerste weken wel. We merken nu sinds vorige week en deze week dat steeds meer mensen ons bellen. Van hey, ik heb dit, kan je me ergens mee helpen? Kan je me advies geven? Ze vragen al om advies, ze weten ook wel van we mogen toch niet komen. We merken nu dat de mensen steeds meer onze praktijk weer weten te vinden. Daarnaast stapelt de zorg zich op, want veel mensen die klachten hebben, chronische klachten hebben, denk aan COPD-patiënten, denk aan reuma-patiënten, denk aan mensen die slecht te been zijn en slechter te been worden. Ja, dat stapelt zich steeds meer op, dus dat is ook wel zorgwekkend. Kun je dat straks wel aan als je wel weer die zorg mag gaan verlenen? Ja, ik ben heel benieuwd hoe het zich gaat verlopen als wij wat vrijer gelaten worden en misschien wat meer zorg mogen gaan verlenen. Dat moeten we afwachten, maar ik verwacht wel dat er een hele bult mensen op ons afkomt. Ook denken aan die ex-corona-patiënten die of in het IC gelegen hebben of stevige coronavirusgriep gehad hebben. Die zijn verzwakt, slechtere conditie, longproblematiek komt erbij kijken. Dus ik verwacht wel dat een hele hoop mensen bij ons aan gaan kloppen van dat zij graag... Dus jij ziet straks na deze crisis voor jullie in ieder geval een hele drukke tijd. Met sportblessures zal het wellicht een stuk minder zijn. Ja. Alhoewel veel meer mensen nu opeens veel meer gaan wandelen, gaan hardlopen, bezig zijn met allerlei andere zaken. Overbelastingsklachten liggen hier ook op de loer. Ja. Want overbelastingsklachten van mensen die nu ineens veel meer gaan doen als voorheen. Ja. Of misschien nooit hard gelopen hebben, maar opeens gaan ze hardlopen. Denken, ik ga iedere dag een rondje doen. Ja. Even het laatste stuk, want je bent ook voorzitter van Singelloop Venray. Zou in oktober plaatsvinden. Toch heb je nu al besloten om dat te communiceren dat het niet doorgaat. Waarom? Ja, veel mensen hebben misschien in de gaten, maar we beginnen altijd in februari beginnen wij al het evenement te organiseren. Denk het aan sponsoren aanspreken van vorig jaar en vragen van hey, ze willen dit jaar weer ons ondersteunen. En daar horen we al geluiden in deze coronatijd van ja, wacht, ik ben blij dat mijn bedrijf boven water kan houden, laat staan dat ik ga nadenken over sponsoring. Dus dat is wel wat een impact was op ons, voor ons budget, maar daarnaast... wat gaat er gebeuren? Hoe gaan mensen om met in grote menigtes? We gaan waarschijnlijk 2000 man zouden we misschien wel kunnen verwachten bij ons evenement.
Gaan mensen grote evenementen opzoeken? Is er een angst? Komt er nog een tweede golf van corona over ons heen, waardoor vrijwilligers en mensen niet kunnen deelnemen aan ons evenement? Ja, dus vandaar dat jullie zo vroeg stekker eruit hebben getrokken. Helaas een rationeel besluit, maar emotioneel voelt het natuurlijk niet fijn, want ja, je wilt gewoon weer... Waren er al veel mensen die zich al ingeschreven bijvoorbeeld? Nee, nog niet. We hadden nog geen inschrijving gemaakt. En we hadden ook nog geen kosten gemaakt, dus dat is ook wel een aspect. Als je geen kosten hebt gemaakt, dus we spreken André Tonen voor ons, die heeft natuurlijk met hun meerdaagse wandelevement wel al kosten gemaakt en heel veel georganiseerd. Ja, dan wordt het lastiger om te zeggen van hey, we gaan het niet doen. Ja. Dus dan zou het fijn zijn dat zij misschien in het najaar, waar net ook Gerda ook over had, in het najaar het evenement kan laten plaatsvinden. Ja, het moet zich niet gaan stapelen in het najaar. Maar goed, ons evenement valt uit, dus daar is al een plekje vrijgekomen. Laten we hopen dat het in 2021 wel door kan gaan en dat mensen zich er dan extra lang op kunnen verheugen. Dat hoop ik ook. 3 oktober 2021. Oh, je weet de datum over een mooi evenement. Daar gaan we voor. Als er verder geen andere dingen het route in deed gooien, want niks is zeker op dit moment. Ja, en al die mensen die nu aan het trainen zijn, zullen we zeggen, die zullen dan allemaal meedoen. Zeker. Oké. Hey, mag ik jullie in ieder geval alvast allemaal bedanken voor jullie komst. We gaan zo meteen afsluiten met Auke Klasses. Auke, je was trouwens ook nog bezig met afstuderen aan het conservatorium, las ik? Ja, de docentenopleiding muziek, die wilde ik nog graag afronden. En hoe werkt dat? Want de middelbare scholieren hoeven geen examen te doen en als ze een voldoende stond krijgen dan toch een diploma. Is dat bij jou ook zo of werkt dat niet zo? Het is toch digitaal en nog afwachten of we de fysieke examens kunnen gaan doen. Het is allemaal nog de vraag. Oké, nou. Dames en heren, ik bedank u hartelijk voor het kijken naar deze uitzending van Hart voor Venray. Ik wens u allemaal nog een fijne dag, fijne avond en blijf vooral gezond. En het laatste muzikale woord is aan Auke en Maartje. Put my sad eyes on.
to love myself more.